met een beetje liefde, gevoel en gaat plezier. Met een beetje liefde, gevoel en gaat plezier. Met al samen in een panke, verheugen op en neer. Toen toch het humor, die gaat spas en gooien mond. Dan zit de vastelovend dit jaar, iedereen weer goed. Lief vastelovensvriend, zoals je weet, ben ook ik in de halve finale van het LVK 2016. Met mijn leedje, met een beetje liefde, proberen we natuurlijk in de finale te komen. Dan moeten we voor stemmen. En dat stemmen dat kent. Vrijdag 8 januari stond ik namelijk in de uitzending bij L1. En dan kent je een half uur na de uitzending kent je stemmen. Wie heet dat? Het heet zo. SMS nou 4422 LVK 33, dat ben ik. Spatie. Dan een nummer van uw eigen keuze uit die andere 20 halve finalisten. Spatie. Weer een keer een nummer van de andere finalisten. En dan hebben we 3 stemmen. 1 keer stemmen per telefoon en dan alsjeblieft op verzenden schikken. Wilt je alles nog een keer nagaan, dan ga naar de site www.stichtinglvk.nl. En als je een beetje doorkijkt, sms'en, stemmen, je vindt er alles. Nummig er tijd voor, want 4 hebben we echt nodig voor elke stem. 4 hebben zin in de vaste lagen. En 4 willen hier een keer naar verder. En we hopen dat Geer was doet helpen. Hebben we 4 er zin in? Ja!